Vandaag maak ik een stadswandeling door het mooie Hoorn. Ik begin bij het station en ben al snel bij het Rozenhofje van het Sint-Pietershof en het Klaas Stapelshof. Via het kippenbruggetje loop ik naar achter de Vest. Hier kom ik langs de Maria- of Kruittoren, een halfronde pulvertoren uit 1508. Het laatgotische bouwwerk was onderdeel van de voormalige stadsomwalling en stadsmuur. Ik wandel verder door het Oosterplantsoen tot aan de Oosterpoort. De poort, ontworpen in 1578 door Joost Jans. Bilhamer is de enige overgebleven stadspoort van Hoorn. De poort aan de Draafsingel was onderdeel van de verdedigingswerken. In 1601 werd er een poortwachterswoning bovenop gebouwd. De huidige gemetselde boogbrug die toegang verleent aan voetgangers en fietsers stamt uit 1763. Ik loop verder over de Oude Doelenkade, een kade met mooie huizen en gevels. Een stukje verder heb ik een mooi uitzicht op het oude centrum van Hoorn en de Hoofdtoren. Een van de laatste verdedigingswerken in het Noord-Hollandse Hoorn die bewaard zijn gebleven. De toren is vernoemd naar de nabijgelegen steiger Houten Hoofd, die al in 1464 werd gebouwd. Ik wandel verder over de Bierkade, een straat op het kunstmatige eiland Venedië, gelegen aan de in 1420 gegraven Appelhaven. De kade staat bekend om zijn voormalige pakhuizen en dankt zijn naam aan de bierschepen die hier vroeger hun lading losten. Hoewel de naam pas in de 18e eeuw werd vastgelegd, was de kade al veel langer de vestigingsplek voor bierdragers.
Ik wandel verder en kom langs de Grote Kerk. Deze beeldbepalende kerk heeft een 60 meter hoge toren. Het huidige pand uit 1883, ontworpen door Constantijn Muyske, is het derde op deze locatie. De 2 voorgangers gingen door brand verloren in 1838 en 1878. De kerk werd in 1968 voor de eredienst gesloten en verkocht. Na te zijn omgebouwd voor winkels en appartementen, zijn in het schip nu een hotel en restaurant gevestigd. De toren is gemeentelijk eigendom en heeft een bijaard. Ik kom uit op de Rode Steen, het centrale plein van Hoorn. Hier staat het standbeeld van VOC-gouverneur Jan Pieterszoon Koen. Het plein, ook Kaasmarkt genoemd, wordt omringd door monumentale gebouwen als de Waag en het Westfries Museum. De naam verwijst naar de steen waarop executies plaatsvonden. Een replica markeert nu de plek. De historische Kaasmarkt, ooit de grootste van Noord-Holland, wordt in de zomermaanden sfeervol nagespeeld. Even verderop kom ik langs de Koepelkerk, een kruisbasiliek ontworpen door A.C. Blijs, die in 1882 opende. Kenmerkend zijn de grote koepel en de gerende voorgevel, omdat de kerk het hele terrein vult. Belangrijke interieurstukken, zoals de preekstoel, zijn afkomstig uit de voorgangerkerk. Het gebouw is recentelijk nog gerestaureerd. Ik kom weer uit bij de hoofdtoren uit 1532. Oorspronkelijk een verdedigingswerk, huisvestte het later onder andere de Noordse Compagnie. Na een brand werd het herbouwd en nu is het een rijksmonument. Vanaf hier loop ik het Oostereiland op. Dit kunstmatige eiland, aangelegd tussen 1662 en 1668, diende oorspronkelijk voor pakhuizen van onder meer de admiraliteit. Na een periode als bedelaarsgesticht was het complex van 1829 tot 2003 een gevangenis. De bijnaam Krententuin ontstond toen het ook een rijkswerkinrichting was waar gedetineerde krenten sorteerden. De binnenplaats draagt nu officieel die naam. Na een renovatie is het Rijksmonument een bruisend centrum met het museum van de 20e eeuw, een filmtheater, hotel, horeca en appartementen. Hoorn, gelegen aan het Markermeer, heeft een rijke en roemruchte geschiedenis. De herkomst van de naam is onzeker, maar verwijst waarschijnlijk naar de ligging in een hoek, Hoorn. Hoewel legendes de stichting toeschrijven aan een Friese edelman in 716, dateren de oudste archeologische vondsten van bewoning uit circa 1200. De nederzetting groeide uit tot een belangrijke handelsplaats bij een sluis in de Westfriese omringdijk. De verlening van stadsrechten in 1357 gaf een krachtig impuls aan de economische ontwikkeling. Een cruciale stap in de historie was de keuze voor de prins van Oranje in 1572. De stad speelde vervolgens een beslissende rol in de slag op de Zuiderzee tegen de Spaanse vloot. De 17e eeuw markeerde de absolute bloeiperiode. Hoorn was de thuisbasis van een van de belangrijkste kamers van de Verenigde Oost-Indische Compagnie en had ook vestigingen van de West-Indische Compagnie en de admiraliteit. Hierdoor functioneerde de stad als de feitelijke hoofdstad van West-Friesland en het Noorderkwartier. Vanuit Hoorn vertrokken de schippers Willem Schouten en Jacob Lemaire, die de zuidelijkste punt van Zuid-Amerika rondden en deze vernoemden naar een stad, Kaap Hoorn. Vanaf de 18e eeuw zette de neergang in. De havens verzandden, de handel nam af en de Franse tijd bracht de economie tot een dieptepunt. Hoewel Hoorn zijn hoofdstedelijke functies verloor, getuigt het prachtig bewaarde historische centrum nog altijd van dit invloedrijke verleden. Ik nader het einde van de wandeling en loop nog een stuk langs het Hoornse Hop, een inham van het Markermeer die is ontstaan door landafslag. Het was het toneel van de slag op de Zuiderzee en een belangrijke vaarroute in de Gouden Eeuw.